begroting. Tenminste, dat meldt de Extra vanwege een opmerking, vanwege een verzoek van Reinox Kalmes om de begrotingsbehandeling niet aan het eind van deze maand tussen 22 en 26 januari te laten plaatsvinden, maar een week later. Waarom? Omdat tussen 22 en 26 het Toomba Festival plaatsvindt. En er is ook onder meer van Gibi Doran, zo meldt de Extra, steun van dat voorstel. Reinox Kalmes zegt dat het misschien niet gewaardeerd wordt door de muzikanten van het Toomba Festival als geen enkel statenlid aanwezig zal zijn tijdens het Toomba Festival. Tijdens de begrotingsbehandeling is er natuurlijk veel werk te verrichten en die twee kun je moeilijk combineren, zo meldt de Extra vandaag. Veel mensen zijn het er niet mee eens omdat de begrotingsbehandeling al eerder is uitgesteld vanwege het overlijden van Americo Today. En het van groot belang is dat Curaçao een begrotingsbehandeling laat plaatsvinden. Wordt ongetwijfeld vervolgd.